Hallo daar! Radwan tak you ready bakagi een nieuwe werkweek geladen met energie wees van je opsa. Weekend show. Dat we beginnen vanaf post 1. De man, Wall Street, MSD, zij zit Afrikaan. Bikers unit in de stad, zodat die tabakazerne. Den brandweerlieden tap den post. UCC, zij die kennen alles. De kom ik afvuil op al de zorgen dat den pikkie u dukkie op tijd show. Ready? Na een decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschap. Professor in decalogie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En dan no de sanadatum. Check the time, check the statistics. Want in geberekend dat soms vinden ze dat mensen doen plotseling eigenaardig. Maar agerlijk hier gewoon de lasagwenti fusaptak ayuru edorosado abiftakanga eigenaar sanasan. If je met jou mijn pai den talk zo, want dat je probleem aan mijn probleem. So inali bim said, Yusu, stop. Nee, even ernstig. Inali bim said, Yusu, zo. Dat wantakje. In het leven moet je serieus zijn. Dat bedoelt psycho. Sa openlijk ben meki saptak inali bim said, Yusu. Maar inom teka lasan said, Yusu. Maar nee, maar dit im tek boon said, Yusu. Wat im betekent dat vandaag is D-Day. En niet D-Day als op de kust van Normandië. Dat was 6 mei 19 zoveel. Nee. Na D-Day, na Juk Kong Day. Dat want taki eigenlijk die 26 oktober. Dat Suriname, als we kondre pewetang, die ook te appaimang. Bem jukla sel was 26 miljoen US dollar. Trump me bedoel. Committee dem af Oppenheimer. Want isap taki alleen len libi. Ik make them boy tron Didi Brisho werkelijk alleen len libi. Alleen len libi. Maar hem gebeurt dat terwijl de man bij play Leo. En continental de man bij leendert aan monitor. De man bij lend the money just to spend the money. Je hebt dus voor play gewoon. Van Spencer Griffith tak zo boom. Abisoy na monitor continental. Zo. Bonipite. Yo maar wanneer jij meer stop. Dat nasa lirko nanga, je weet wie Masusara is takanga mi lirko nanga Mandela Schuifer besingi voor Boss Creation. Maar dan zeggen van Stephen Debbie Persat van de VES. Dan mag geef aan dat hij niet is geschrokken. Hij verwacht het al lang, want nou een herhaling voor jullie. Want in de maand juli dat is er nang no bij man Jukong a monitor. Dat de man bij taxibedrijf takwa uitstelbo kong. En 26 oktober dat day ze rente wel boman painol. Daarmee bedoel ik dat de renteverplichting op 26 oktober wel in orde zou komen. Dat want dat idee, ja, vandaag me bedoelt 26 oktober na die day. Jukong dag. Maar sana sang, sana no man Jukong, wapen body. Serna skeer, serna na money, serna skeer show. Je leest haar tekening en Volvo. Maar dat Stephen Debbie Persat voor VES geeft aan dat eigenlijk allemaal beschidis ik komen te wanen. Want tegen Sabrina, dat kwam moest jukla selwa monitor kom met Juventus. Je moet geld ontvangen van iemand. Maar a her wiki dati, dat hier as my lombus. Dat hier tak alleen wa mona was masaka lonjon pogwe wan tak sangas ma money. Dat hier tak a pantang en laatste slipper. Dat is tak na continental tacklebox en ticketing. Dan een laatste €200 aan een paar bonen maar was zo'n kriesking. De wier in de besari, maar pot gewoon 3 batra gloor als je begrijpt wat ik bedoel. Dus dan heb je berekend dat je gezond verstand. En begin met kwam berekening voor een berekening. Dat kan monitor. Dat geld wat je van die persoon moet krijgen. Dat a kans is zo klein dat het niet komt. Begrijp je? Dat kan monitor dat net door het. En dat in een wacht die telekasma. Kom met you met dat Surinaamse. En laat me kijken of de man zei volgen decologie. If den decolisten. Is hij dan met barre man naar Compass Car Center. Dat je toch komt. Arkie even lees dat tekenen is. Als iemand naar je toe loopt. Die jou moet betalen. Plotseling rustiger begint te lopen. Naarmate hij of zij dichter van je komt. En plotseling het midden van zijn hoofd begint te jeuken. Met de volgende zin. Irike Seipsa, Migado, Shaw.
Dat wat ik zo kom bakken dat hij na zo boulanger aan doen. Even begrijpt wat ik bedoel. Zo. We luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstand. Daarom ik Stevie, en ben ik wonder. Stephen Debbie Persat. Voor vest, geef aan dat long time ago aan Beshina Eastern Taki na Orno Pinol a monitor. Dat is 26 oktober. Dus dan mag je berekenen dat dat zo staan. De accreditwaardigheid voor Sernang Osaka want to strepi. Want in alibi, sa Yorku belermi. Yorku time Cedric, je moet niet proberen om elke dag geld in je zak te hebben. Je moet proberen om kredietwaardig te zijn. Mitak maar safe sangen mas eigenlijk jong. Abaka fysisch sweetie jama volgens mij nou. Zo. Maar Arki Lukusi, luister hoor, begrijp, kijk en verstand. Sa Yorku ben bedoel. Dat tak in alibi, jum de kredietwaardig. Dekke Willem Singh. Dat one taki. Men moet weten dat if je mek wan paimang na vrijmersum, je kon juk la cel a monitor komen te wanen. Je bent goed voor je woord. Dat one taki if a man dat tegen je a mochara monitor. Like, nou enough boeria. Hey vaka. Laat ons span denk je me kom bakken na kompai. Oké, I teken ja afgelopen. Dat is maar sap dat je bent kredietwaardig. Je kan het doen. Van waka. Jongen, ai sew nat. Maar ba udu van udu jongen. Me kan teka udu direct. Wakti. En no probleem. Oké, ai. Ieder kredietwaardig. I kan teken. Sure. Dat na kredietwaardig. If je leest haar tekening en Volvo. Maar naar zeggen voor Stephen Debbie Persat van VES dat het niet betalen op die day. Dat want ik die day. Vandaag 26 oktober op een Juka 26 miljoen sang. Gelukkig dat kan op 27 oktober. Dus op een paar 27 miljoen. Nee, dat is een negociatie. Maar de Arki Luku nou. Sana a direct effect. We a direct effect. Na taki yo Jeremia. Taki Sernang ne paien en dat je zakken in status. Maar de Arki, zijn oplossing naar meneer Stephen Debbie Persat. Hoe lossen we dit op? Attack asan no moeilijk. In een pot water aan een stroopgangelijk van Damaru. Naar een rotman besingasan en lossen op. Het gaat niet zo. Want als hem CD, het draait tak bijna krabuja. Hij vast geld. Er is geen geld. Als CD dat vast, het draait daar fuga. Dus na zeggen hoe Stephen en Stevie Wonder. Stephen Debbie Persat van VES. Dan mag geef aan dat hier lokaal kan dit nou een hit. We dansen kan delik belleki bekketje. Sanning. Er is geen geld. Er is geen geld. Lik belleki. Ja. Er is. Maar zo we dansen. Lik af een lokaal volk. Kan dewa lokaal hit. Maar inego draaien op een internationaal podium. Dus de internationale schuldeisers. Nou hier Sam CD dat die kraboek bank. Dus if you want kies op je uitstel van betaling, dan ja bif sakabribija volk. Zo ja bif sakabribija man. Dat one taki. Je zal dus over de brug moeten komen met een deel. Want if mijn pa een barkie. Dan no dora monif jama eigenlijk a 50 san ben pramisa man. Dat mi no kan go takanga legi anu. Mi ganga wins 112,50 tak euro maar dis begin doros dat de rest mi kan begin chap. Je begrijpt, me kan maar begin tek kip chin zo bribi als je begrijpt wat ik bedoel toch. Zo, saka bribi ja volk zo. Maar door hem actie meneer Stephen Debbie Persat zitten we diep in de put. Hoe diep? Wat heb je dan nodig om eruit te gaan? Een schop, een schoen, een trap staan er eigenlijk zo. Nou zeggen we Stephen Debbie Persat. Dan zitten we heel diep in de put. Maar samen geef aan dat eigenlijk unam kanga no aan draai. Zet een pot lek van moest gelijk. Maar dat we moeten eventjes ook een bad gaan nemen. En niet gewoon. Niet met leidingwater alleen. Maar was zo'n kniskin poer asma aisandu wandu. Want dat een populistisch beleid. For spend more money than you get the money. Then you go lend the money just to spend the money. Na sante pot serna een probleem. Gele sa tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En awang di fentaka gangster. Nava Abraham grens konteki. Shumaneng, gweboy. En dat was de forsu korsu van toen. If it's up to Shea, it's up Golden Triangle, kan dit tangen met Westrefi. Gweboy, show. Fanta en Fwasi crew Arkino. We luisteren, zie, hoor, begrijp, kijk en verstand. Inator van grens. Dus wat is er eigenlijk met die grens aan de hand? Naar zeggen voor August Baldwin, bestuurskundige, powersteering in a edde, aan mijn sturen zijn zo dusdanig, dat aan man tak punt 1,
unom offer wan broodje. Gi wan pis voor uw soevereiniteit. Mi gado zo'n mooi woord, no. Dekkel ook sadde mij bedoel. We arkeologie zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Is je akonder ja per wetang. Sweet mama Sernang. Sa regelmatig met legwalesa uitkomt Juventus. Met die sap sana de landsgrenzen. En sinds a programma dis de. Hij presenteer comité per eeuwig weer legwalesa uitkomt Juventus. Dat tussen Atumak Humak gebergte. De Atlantische Oceaan. De Marowijnen en de Corantijnrivier in zijn volledige lengte. Dat naar Surinaams gebied. Dus if you volgt een ecologie, dat je sap een geografische ligging voor je kondre. En een geografische ligging, we bedoelen een adres. Sana adres voor Suriname. Zo, waar ligt Suriname? Zo. We arkeologie zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Vaker dan mij talk about history. En mij tegen about de mijn favoriete vak naar scoren. Want ik gebruik een bestuurskundige. August Baldwin geeft aan dat in 1843 dan toen een kaart hebben Mickey door een ene Schubert in opdracht voor een instituut voor Engeland. Sabi wa sap eigenlijk sana grens. Waar ligt die grens tussen Isle of SMA Suriname en onze onze GT Connection familie aan die andere kant. Boy Glamberg, wapen body. Arkina, zo. Kleft aan, left the people them post nou. Maar in 1871, dan was trauma tek wan schatse kong. En stel vast dat nee, a crash no de pe de man ben marken in 1843. Want dat pe de man ben teki, a quarantaine, nanga a Kuruni rivier, sa elon schuin eigenlijk unekar in de Tigri rivier. Je begrijpt wat ik bedoel? Want dat pe de man tekelijk a crash. Maar dat toen een krijgsgeschil nog kon zetten, want tussen 1967 en 1969 dat de man bezet Tigri en jaguar de Srana Sudati Poerdape. Dus per meneer August Baldwin bij gebreken, dat hij bakken aan bemiddelen in 1970, zie. We gi dag datum tijd, we gi a tijd met je kan sabrina precies olangak bator die se taxibedrijf go en kong niet zo derm. Dat er toen in 1970 was gevraagd om bemiddeling van de premier van Trinidad en Tobago. En dat begeeft aan dat Asone dape, Tigri fout sabing, bem de gedemilitariseerd. Dekke Willem Singh, dat no een enkele militaire agressie no be mag dape. No een wapen, no een gong, no een slinger, no een katapult, no een pikipau. En if je hebt zo'n pikipau, dan je begrijpt me toch zo. We arki, luku, si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Na zeggen voor August, bradi in de Baldwin een bestuurskundige. Dan mag geef aan, dat nanga a bouwen voor a broodje. Hoor rekening van broodje ook toe op waardige afvijand. Jij leest a tekening. A bridge too far, if je shabakino, arkino. We luister, lukusi, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Na zeggen voor August Baldwin. Bestuurskundige, dat unom offer wan broodje voor lassa kres. Of wat die lassa kres en kies wan broodje. Zeef ze eigenlijk. Jij leest a tekening en volvo. Ta, pa, dek. En dan, miskrekkie. Want dat tori circulair olanga. Omes maar betak mij God zij is de goedste. Er is niemand meer goeder uit. Er is niemand beter dan haar. Zij alleen. Mijn God. Wanneer ze zegt, doe het, dan krijg je kippenvel zo. Mijn God, als je er hoort, help jezelf. Mijn God, bijna wil ik mezelf ook gelijk helpen als ik er hoor. Mijn God, man. Ze straalt zoveel. Migados. We arki nou. Mijn grandma bawa zijn taki. Zo, maar arki leed de kolip. Oh, maar even uit dat. Zo, maar de arki luku zie, luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want nou dat gerlijk want tranga bribi ekong. Want de man tak sa asiskrifi buriki no Maleisi. Maar de man tak waar er rook is, ruik je dat er vuur is en dat je saptak vlam kan kong. Want olangakba, mitak het is geen zuivere koffie. Want is sabatori. Pe ubeyerekba. Suma besen den drie dame, Fugonya ma commando en bubblegum zo samen, En die jongens zouden hem doden,
Eso. Suma beseni dendri dam. Jij leest haar tekening en Volvo. En in geval je memory card zien. Of kan de spanningen alle videogame die je downloadt. Dan herinner je even. Dat in een geval voor Rodney Cairo aan de sierkoon staat. Dat toen mevrouw Danielle Feira in de functie van hoofddirectoraat Nationale Veiligheid wel te verstaan. Ben kon uit en takkie. Dat nou een classified operation. Dat suma senden drie dame. Zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Dus dan heb je berekend dat inatorisch. Dat vindt dat Jelle Feira het vreemd. Dat alle andere namen zijn suggestief en met initialen. Maar die ene poten initiaal niet, die poten heel normaal. Voluit met rang, functie en al. En dat ze gelinkt wordt aan de ex-president. Dat zo boem. Ze kenden die vent. En ze waren heel goed op elkaar. Wat Dikke Willem zingt. Dat wantaki. Vanuit een functiebeschrijving. Zou mevrouw Feira bevul uit toen der tijd. Dan meer dan logisch, zelfs dekologisch. Dat kan de in contact naar een president toch zo. Maar ze vindt het heel frappant. En ze zegt, ze gaat iets schrijven aan de andere kant zo. Neemt ze een advocaat in de hand. Wij ben en blijven benieuwd. Ta, pa, dek. En dan hebben we een stille zaterdag. Een schokkende zaterdag. Pe app e fassi. Telefoon bijna een bel rinkel brokkel. Je belt mij constant. In another call. Sampsa eigenlijk. Wel. Misschien schrik je niet meer aan nieuws met dat boy. Go wacht hier, want is lukken naar een toneelvereniging. Kan je maar de bezig naar een nieuw toneelstuk. Is dat de massa kan aboeren? Grof. Weet je wat er met no. Met dat wist voor als ik ook grof. Maar dan denk ik kan kota schijn die. Heb je begrepen? Dus die meer dat met dat no. Wist abo de een reed promo. Maar zo reed. Maar dan denk ik als ik ook zelf kota schijn. Wel, Miss Kreki. Hij zou op 28 oktober zijn 51ste geboortedag herdenken. Hij heeft menig een van ons laten lachen. We hebben hem allemaal gezien. Je kent hem, je weet wie hij is, maar misschien vergeet je zijn naam, maar je kent zijn gezicht. Je saptak, je laf verschrikkelijk aan hem. Hij is er niet meer. Gerald Vierklauw, meer bekend als Basugru. Die is jammer genoeg op zaterdag jongsleden komen te ontvallen. Een nieuws shock Sernang, isabi toch? En van deze plaats uit me, ik condoleer aan heer Asago familie. Aan heer Entertainment Libi in Sernang. Aan heer Stage Toneel en Voordrachtkunst familie voor Sernang. Met het heengaan van Gerald Vierklauw. Ja, hij is er niet meer. Sorry, Tori. Maar ik val Jolanda Wassenaar en legwalesa. Dat ik voor alibi voor Gerald Vierklauw ben de. Dat abetijn taki. Wanneer je geslaagd bent van de A.R. Lewin school. Dan mag je meekomen doen in de groep Asago. Zo gezegd, zo gedaan. Dat want taki. Een motivatie voor stuka en upgrade je schrijfie. Kmopo ook toe vanuit Asago. Like een standaard eis. Dat lukt usap tak je about talent. Maar zorg dat je potip tinso pen in je ede. Dat want taki. Go do tinso kennis op. Op je niveau zodat je kan begrijpen moro. Te je dus aan tapo moro. Heel level if je leest tekening en Volvo zo. Hij was iemand die heel gierig hij was heel leergierig. Ja, dat bedoel ik. Want nee, misschien een filmpje voor een attrawassen naar Isa. Ja, tegen sabem tegen Isa. Jero, sarang, mis je zeker. Maar Arki Lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Jolanda leg wel eens. Meneer een wassenaar. Meneer wassenaar. Meneer Vierklauw, man. Ach, man, dat me bedoelt Gerald. Ben je wel leergierig, man. En hij kon zich verplaatsen in verschillende rollen. Dat maakte hem een excellente toneelspeler. En dat man kan doen zo many in kunst en cultuur. Zo, je begerekend zijn we taxibedrijf. Zo, de hele gemeenschap is diep geschokt met het verlies van Gerald Vierklauw. Saritori, Suriname, gecondoleerd. Ta, pa, dek. En dan in komtje. Dan mina sapmoro wat welkomen wij eigenlijk. Meer zijn een probleem. Wat er? Samu sange am tapu.
Oké, utape nee am kong uwan water. Maar even, safe sa eigenlijk met dat lugu. Voor kom broeiadores, commodores. Nam tak kom actiekarto. Dat karto, you eenmaal is schatse dat het bakade. Safe sa dat eigenlijk inkomtje. Zo. Maar dat karto is schatse, wan dekkel is dat de man van het volk, de volk van het... de man van het mandrake. Anyhow, je hebt karton mee bedoeld. Zo. We in Arkino, ama melden me dat ik naar zaagmolen weg dappen. Dat was sluis dappen ook tussen af en toe. Dat lekkies. Wij bedoel, het is lekker. Nee, het lekt. Oh. Nee, lekkies. Nee, dat lekkies. Oh, hij lekkie. Oh, dat mij bedoel. Zo, maar Arkino. Ook als sluis naar Engelbergweg, dat morgen lekker bakken. Hij lekker verdedigen voor Barca. In een klassico vlaas. Nee, even ergens. Look hoe de maf komt je, we begrijpen samen bedoel. Nee, kom ik bar Tony dat we naar meer zorg. Isabi toch, daarom zing dat we naar meer zorg. Zeeuw nat naar Oost-West verbinding. Idu dat we naar Tamazari. Nee, maar ernstig me. Temi tak als sluis voor Engelbrecht weg dat we een lekker verdedigen Barca. In een laatste klassico. No een Barca man afar, no een Churi Luca radio. Jullie begrijpen direct wat ik bedoel. Zo, maar Arki Luco no. Dus hem geberekend taki de sluis dat moest pak aan. Maar atra watra probleem. Dat is maf na abi. En dan kom ik in baru met Sabrina precies. Want hem geberekend taki. De man bewana schoon drinkwater. Dat nou een universeel recht. En natuurlijk Libisch, maar je moet maar recht op schoon en gezond drinkwater. Maar ze willen geen water van de zee, van de rivier die komt daar om die dammen te breken. Oh, dus oké, sure. Jij leest haar tekening en Volvo. Want de man kon dat eigenlijk nanga. Ook toe was aan voor zuiver aan oppervlaktewater. De bewassa water op de hand. De bonakwa water of wassa wat het water zo zuiver. De man wil zuiver aan water. Zo. De man wil zuiver aan oppervlaktewater. Maar tot en met nu toe, dat hem geberekend tak morelijk 500 kub. Is het dat timing belt en wakti den dappen? Na libressa. Oh, wakti. Ik heb hem bedoeld toch paperpot. Of zo wakti. Oh, na peroja bas dappen. Oké, zuiver arkino. Maar ook toen de smarapena komt je. E barbecue mielek a dekolo. Tak deko arkino. Je staan voor dat de man komt puruja uit dat dongroep met dat samsa precies. We vanaf paperpot zit kom met Tamanzari. Dat we vanaf Soelen kom met Maria. Oké, hier dat we donker, ja, zo. Nou, bif doe ik piani. Dan wala bif le tafa ya fuka on shipe we go, zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En nou een tune van toen. Maar die lukt voor pagina nieuws dan tak wachtie. LBGT-gemeenschap verheugt over de uitspraak van Kerkvorst. Want san mi wandu mi wa accident boy say shake den bellen bar hat she. Mek den denka desrefi fa den bode if den pa ook toe ben oh jee. Den botin wan bar moeder den pa bo pers den go potin wan gate doen roesesho. En dat bevallen dingen pers den cadeau pot gewoon lekker zo. Wacht, stop. Dat was een tune van toen. Maar ik gebeurde dat Monsignor Karel Tjuni vindt de context belangrijk. Wat van content? Context. Hij vindt context. Nee, bijna, is je bijna krantenkop die spotje aan hier boeria inzetten. Zo, de bishop van de Rooms-Katholieke Kerk in Suriname, Monsignor Karel Tjuni, heeft nog geen officieel antwoord gehad op de vraag die hij heeft gesteld aan Paus Fernandes over een homoseksuele wettelijke bescherming. Want hem geberekend taki, de wantrouw in de naam van Jezus. Ik weet het niet, gaat het mogen in de naam van, ik denk het, zo. Nee, een spot naar ernstig mediatorie met je staan voor zo. Dus de LBG2, voor de tante Erwin. Nee, Anna Erwin, dat me bedoel, baka stuur van pick-up. Nee, ik heb zo'n Erwin me bedoel. Tante Rachel, oom Rachel, ja, oom Rachel. Je begrijpt, then greetings to the Most High. Dus eigenlijk dat je erkenning moest komen in een partnerschap tussen hij en hij, zij en zij. Jij misschien eigen getransformeerde zelf. Maar naar de aanzien van dat hij, dan Monsignor Karel Tjuni geeft aan dat kan man ook kies officiële berichtgeving eten, maar hij wil het niet halen uit de context, maar hij moet de zijn context bij de mij verstaan. Precies, sang ja, sa post. Ben bedoel. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa,
Dek. En de echtgenote, opiniepeiler, Ramsamoch. Zijn vrouw maakt zich ernstig druk, weet je waarom? Omdat ze wil weten hoe het zit met de veiligheid en de gezondheid van haar man. Want hij is tot nu toe nog niet in de gelegenheid geweest, want hij is sinds 8 oktober in verzekering gesteld. Bij zijn aanhouding, dan gelijk een onderzoek start naar de malversaties die gebeurd hebben in de Surinaamse Postpaarbank. Oesaptak a directeur Gilmardo Kromosroto, de bereik kontek dape. Tak den changwa bureau, fa de mandu den changwa bureau, mirato den changwa bureau, ino bembri bino den changwa bureau. Samsa, de marei stop nanga 3 BG Pro, maar dat bij de toen manu sana zaak funo, want in verband nanga sem zaak dat de man beko houker meneer Ramsamoch in het ordis, en dat een vrouw in meken druk, want ze zegt de man is diabetes, dat want taki zijn veiligheid en gezondheid moet regelmatig taken care of city center boenus. En zij maakt zich druk dat de plaats waar haar man is, hij niet de beste gezondheidszorg krijgt voor zijn leeftijd en zijn fysieke gesteldheid. Zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Ze geeft aan dat haar man werkelijk heeft gewerkt voor de Nationale Dievenpark, de NDP mee bedoel. Maar zegt dat hij dan toch recht heeft op eerlijke wetsbescherming. Dat wantaki, Dora Waniwapu, Dekke Willem Singh, dat hij assistentie, ja rechtsbijstand mag krijgen van een advocaat. Want advocaat Ubotaki, zo. Dus de echtgenote van de opiniepeiler Ramsamoch maakt zich ernstig druk over zijn gezondheid en veiligheid. Lees tekening en Volvo. Wil je zien? Ben de adecoloog. Afgestudeerd van de ecologische faculteit. Gespecialiseerd in die ecologische wetenschap. Professor in de ecologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek.